Leonard Nienhuis, daar sta je weer op het veld. Je bent een medisch wonder. Ja, misschien wel, maar nee, het voelt gewoon goed en ik ben veel om te spelen, dus ja, gaan we nu aan. Nou, vertel dan eens, wat is er gebeurd? Want als dit een hamstring was, dan kan het niet bijna, zou ik zeggen. Nou, we hebben gekeken op echo en er zat geen scheur, dus het is een verrekking, verkramping geweest. En ja, gewoon rustig aan gedaan deze week, tot en met woensdag. En ja, donderdag geprobeerd om alles mee te doen. Dat voelde goed en geen reactie gehad, dus ja, vandaag ook weer volle bak meegetraind, dus ja, het gaat lukken. En dan staat hij er weer. Waar komt zo'n verkramping vandaan opeens? Nou, waarschijnlijk kwam het uit mijn rug. En uit mijn bil, uit mijn rug. En ja, daar zat het niet helemaal goed. En ja, daar hebben ze deze week alles aan gedaan om dat goed te krijgen. En ja, die hebben ze me fit gekregen. Ja, maar het komt opeens. Heeft dat ook iets met mentale spanning te maken of zoiets? Hang ik even de psycholoog uit. Nee, niet mentale spanning. Ja, kijk, je hebt zoveel wedstrijden gespeeld. Dus ja, ik weet niet waar het wegkomt. Natuurlijk, het is altijd de vraag van ja, waar komt het weg en waar komt het vandaan en hoe is het gebeurd. En ja, het is gewoon ja, een klote moment geweest en ja, dat was zonde. Ja, maar het was niet zo dat jij opeens door de spanning werd bevangen en denkt, oh jee, daar komt die vreselijke wedstrijd tegen de Graafschap aan en hop, het schiet in het zwakke deel van het lichaam, zal ik maar zeggen. Nee, zeker niet. Kijk, dit zijn juist de wedstrijden die je wil spelen, denk ik. Het zijn fantastische wedstrijden waar het om gaat en die wil je als voetballer en ik zeker als keeper wil ik die meemaken. En ja, daar baalde ik ook gewoon verschrikkelijk veel van dat ik hem niet kon spelen. Nou, dan was er een televisiestation, die heeft jou zo nou en dan eens even in beeld gebracht. Ik weet niet of je dat nagekeken hebt. Nou, het was er met bakken af te scheppen in die frustratie. Ja, tuurlijk. Dan zit je te verbijten op de tribune en ja, dat is gewoon echt balen. Ja, dan gaan ze op je letten en ja, dan brengen ze je in beeld. En dan zijn er wat supporters die om je heen wat klappen naaien. En ik heb het niet meegekregen, maar nou ja, als ik het wel mee had gekregen, dan had ik er wel van gezegd. Ja, dat kan ik me voorstellen. Zeg, het is klaar, je bent er weer. Je staat er in de basis. Ajax. Nou, kom op zeg. Ajax, wat een tegenstander. Ja, laat maar komen. Ik denk dat iedereen gewoon het besef moet hebben van ja, dat er wat kan gebeuren hier morgenavond. En ja, dat we allemaal scherp zijn en felle duels ingaan. Ja, misschien ook een beetje te fel, maar ja, dat moet wel denk ik morgenavond. Oké, geen grappen meer hè, zo vlak voor de wedstrijd. Gaan we niet doen.